Swamtaki, you ready, baka? You tuned into SCCN, your sexy, cool, and crazy network with the C. Na a decoloog, afgestudeerd van decologische faculteit, gespecialiseerd in de decologische wetenschappen, master in decologie, EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw AG-programma. Tapadek. En dan kan de je bij Abbas moes gereed. Je bent laat vandaag. Inaf probeer gopet APZ voelen uit. Maar goed, ik heb me hier vergist hoor. Dat de dag van de beschieting geen vrije dag was. Want je hebt in mijn combrien en heersen op social media. Dus daarom ben ik laat. Oh, daarom ben je laat. Nou zo. Maar Arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Want dat im geberekend dat hier. Een hele meneer voor de tweede keer. De eerste vakbondsleider van de bond van de militairen. Ben taxibedrijf tap op plein van de beschieting. Dat amande diep ongesteld. Ik bedoel, diep teleurgesteld. Ik want toef den trekkers voor een nep den people uit. Voor een nationale devaluatie uit. Voor NDP me bedoel. Want im geberekend dat hier. Momenteel, dat walof de eerste uur man. Ze hebben de in een movement voor een dag van de beschieting. Uit zijn later NDP kon ontstaan. Kon dit een boom biggie posities in akondre. Maar gerlijk de mané draai luku den potis. Maar in ageto da PCP na sote. Je leesa tekening en volvo. Sawe takshan. Want dat zijn wan kongerslik bijna. Sapakara tronkleermaker. Legu esaka kagrong en ik kenke stelvaker. Maar tot en met nu toe. Dat de lagadisa no luku op uniform. Zo. En de echte NDP-structuur en verstaan zijn we taxibedrijf momenteel toch. We dat zeggen voor een hele manier voor de tweede keer. Was het nimmer de bedoeling om zelf aan de macht te komen. Dus Arkino, dus in geval je vergis je. Hier nog 5. Het was nimmer de bedoeling om zelfs aan de macht te komen. Dus bakka die a dag van de beschieting ben de. En ik zeg het, ik hield van geschiedenis op school. Dus Goluku, wanneer voor het laatst het zo was dat er vanuit de Suriname-rivier is geschoten op het vasteland van Suriname. Volgens mij was het Abraham Krijnsen de laatste man die dat gedaan had met zijn schepen. Maar dat bakkara dat ook is a dag van de beschieting vanuit de Suriname-rivier. Dat de Massoud Bos Aher, hoofdbureau van de politie. Bram Bos, commandant Aher, bureau dat be bam bam. Je brief, jongens. Je leest dat tekening en volvo. Maar dat im geberekend. Dan zeggen voor een hele manier voor de tweede keer. Dat was los maar ik kreeg dan voor de dal van niemand. Dus de barbecue show maar. Want de hele wereld kijkt naar Suriname. Is dat toch? Monkey see, monkey do. The whole ground tapu is looking at you. Dus zomaar je broeiadoras. Maar soms als je een ezel te veel aandacht geeft. Dat denkt dat ezel ook dat hij een paard geworden is. In een brief. Show maar Arkino. Dan zeggen voor de hele manier voor de tweede keer. Dat zijn er veel zaken om te doen. Want laatst dan. Want delegatie ben moppen uit Brazilië in Isle of SMA Suriname. Want delegatie voor Venezuela ben komen te wonen in Suriname. Volgens mij de koning van Marokko zelf ben. Ja, dat is mij tegen. Nou, dat is er niet draai. Dus dat helemaal voor de tweede keer geef aan dat in een kader voor de ontwikkelingen ze komen te wonen binnenkort, dan zal hij misschien vaker in de lucht moeten zijn. Want papa tootje ben singitak. Die hele dag dat ik play taxi. Ami leer denk zo. Dus kan de helemaal voor de tweede keer otek plane like taxi. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. Maar dat in Biggie Osof Kondri. Dat de begrotingsbehandelingen worden voortgezet. Bij Asane Lukupti onstuimig daarbij. Im geberekend taki. De bad boy van DNA. Meneer Edward Belfort. Kisa hoort en amatak namens een hele oppositie. Eerst ama begin maar even waar is hij. Wie pa man de. Uwa shaman. De lobakil. De wamitangakil. Belly ura kwatamano shakil. Zo. Kill je bedoel. Zo. Ik heb het over
over die hele manier voor de tweede keer. Zijn excellentie Desiree Delano Fouterse was wederom niet aanwezig in Biggie Ossoff Kondre. Want hem gebeurt taki, Digri Barba himself. Edward Belfort geeft aan dat hij sinds laatste lezing zijn hele manier voor de tweede keer binnen aanwezig was in 2017. En daarna never again aan komen te wanen. Want toen vragen deze aan was stel rakende het beleid. En aan vindt dat conform een grondwet dat hem gebeurt, dan moet de president daar zijn om uitleg te geven aan de vertegenwoordiging van het volk die daar zit. Ze hebben dat het DNA nos doen dat voor de dal van niemand. Na unu stempot de man. Ze hebben dat sanego, you go stembus, me go stembus, alles maar is mafpillen te pushen. Go naar stembus. Hem gebeurt dus nou vertegenwoordiging voor I Love SMA Suriname. Maar de hele meneer check de presentie. Hij was er niet. Oh zo. Je leest haar tekening en volvoer. Maar dat hem gebeurt dat de discussies belopen hoog op dat bij in Biggie Ossoff Kondre. Want dat hem gebeurt dat later dat meneer Belfort kon stellen vast dat kan hij walk like a champion Bununus. Maar dat mevrouw Sylvana Apongswa kon reageren heel fel door te verklaren dat eigenlijk zijn gebeurd in de ziekenhuis dappen aan de overheidsschuld. Want meneer Tigri Barba Edward Belfort a.k.a. Robocop himself begeeft aan dat een situatie de zonnepend in de gezondheidszorg dat er wordt gevraagd voor een vergadering. Maar ja, toch, desondanks alle leden lid zijn, is er nooit vergaderd over die kwestie van die baby's die komt sa biggie fire dappen naar asset jongens. Zo. En dan gebeurt mevrouw Sylvana Aponkonswa. Ik heb het over die ook verpleegster is. Niet in begrijp aan de zomaar a John Porigeri, want de man tak na kapalasis. In Lukbutaka kapano pretty. Je leest haar tekening en volvoer. Maar dan bakarati, dat meneer Belfort, Tigri Barba himself actie, if Etnel, Patricia bedoel if a bovenkamer voor mevrouw Afoswa en Rocco Boudunus wat agerlijk Aquarius Waterman Lightervloed potty in haar kabinet Dikke Willemsing. Wat heb je water in je hoofd? Sekkie in de even koeien klotje klok klotje klok klotje klok klotje klok klotje klok zo in Biggie Ossoff Kondre tapadek. En gelukkig, de sluisdeuren te Bombay in het district Saramaka zijn gerepareerd. Want in gebeurtenis baka die ubeyere de grappigste communicatieman die er ooit heeft bestaan. Daarom kijk ik aan dat zei wani. Maar ze dan nou een vaarlijk sweet kondre. Want uyere wat u uitspraken ba voor een hoofdvoorlichting voor OW bij regelmatig isabi ik attack bijna en is OW niet aansprakelijk voor die man. Zeg want isabi de man nog maar garanderen dat hechting no lus want kan die laf ilola grond kan gebeuren. Wat u beko Jeremiakba voor MC Ula in zijn hoedanigheid. Niet van die truck die van die brug gevallen was, nee. Maar in zijn hoedanigheid als de persvoorlichter van OW. Dat man bij meldoetak. Bij de mijtak. Get up, stand up and don't give up the fight. Dat gerlijk die sluisdeur om maar de eigen woorden van Ula te gebruiken. Het was al geconstateerd dat deze sluisdeur vervangen moet worden. Maar hij heeft het gewoon opgegeven. Dan had ik een sluisdeur give up en last hope zo. Maar gelukkig, deze sluisdeur die had opgegeven. Ze hebben last hope helemaal. Ze hebben het werk gewoon neergelegd, opgegeven. Maar gelukkig, het is vervangen en gerehabiliteerd. Dus dat we watergevaar hebben konden. Want Isabrina, dat is maar in Saramaka. We beginnen melding dat als in geval Reinhold ook komen te wonen. Dus als het zou regenen, dan zouden ze mogelijk last kunnen krijgen van wateroverlast. Doordat eigenlijk een sluisdeur bij geef op lijkt van Ula ben Takatorikba. Maar gelukkig, deze sluis van Bombay was aan de beurt en is vervangen geworden. Helemaal gerepareerd. Geen dreiging voor wateroverlast meer. Tapadek. En dan im geberekend taki in aertori voor een begrotingsbehandeling. Dat in Biggie Ossoff Kondre meneer Marinus B. Geen A, B of C, zo heet hij B, B-E-E-E, oké zo. Arkino, wanneer man taxibedrijf dat eigenlijk no de. San moest city center bonunus in akondre toch. Niet gewoon incidenteel en je lap en je plak. Je sabi toch, look hoe de man naar de bandenzaak op begrijpzaam bedoel. Stel dat was screw voor boro you banti. Dat je kan juke one prop vastgen toch. Ja, het kan toch ratty. Je juka prop iedereen pot jaar voor. Wat kan toch zuiver, oké. Maar zo'n bandenzaak tegen wij proppen niet. Je sabi im lappen behoorlijk. Nakke wat netjes binnenlap. Je sabi toch met nooit moro. Slagerij die lekkies kan teken. Je sabi no lekkie. Zo.
Maar dan kan ik naar zeggen voor meneer Marinus B. Dat eigenlijk sa meneer Edward Belfort begeeft aan ten aanzien voor de smarape in het dorp Godolo. En Godolo in Sabina of de Moro Bigi Samaka dorpus en de dapes. Volgens mij naar dorp waar die mensen van Norma vandaan komen. Wel hem kan ik taki. Want geen probleem ben je voor de onderwijzers kondoren den post en met tussenkomst van mevrouw Nading. Sabi toch, je kent dat, zij is die volksvertegenwoordiger van de NEP den People, Nationale Devaluatiepartij in Bigi Osof Kondre. Dan gelukkig de leerkrachten bij Mandoro dape met hulp voor ADNA. Maar de IJsref barbecue, tak zomaar meneer Tigri Barba Edward Belfort en Corrigeri. Wanneer die een ben dape, make apply Superman en save the day. Maar meneer Marinus Beta, kijk, wij proppen niet toch? Nee, je moet niet proppen. Je moet dat dingen net te binnenlap geven. Dus daarmee bedoelt hij. Ano eventjes oplossing in Suku. In City Center Asan Bundesliga. Isabi anom zit gewoon eventjes. Ai, toevallig was je daar. Dan heb je toevallig geregeld. Wanneer mevrouw Nading begeeft aan dat eigenlijk aan kies een applaus, een schouderklopje. Isabi dus eigenlijk moest Belfort op de kloppen. Eigenlijk moest Belfort voor de kloppen. Isabi in de handjes bedoel ik hoor. In de handjes. Zo. Maar dat zeggen voor meneer Marinus B. Dat zijn woko zo. Na structurele oplossing moest komen te wanen. Want het feit dat de leerkrachten moest door op hun post, dat is overheidszorg en dient als zodanig te worden opgelost. Je leest haar tekening en Volvo. Padek. En dan mevrouw Joyce Watamaleu. Je kent de volksvertegenwoordiger uit Marowijnen. Bij actietak, zij gebeurt eigenlijk dat bij Ina Kondre. Want Libis ma e actiegrond. En dus ma e kong en de zoeking. Maar derlijk ROGB. O abif hoor wan Jorka Pri. Voor de waarom dan zo? Luister, zie, kijk, hoor, begrijp en verstand. Ook dode mensen willen een stuk grond. Sang, wacht, die stof, volgens mij dat uitreiking voor de papieren die zie. No DJ, no de, maar de ma biftek wan alla kondre band voor play wan Jorka poku. En met Jorka nummer 4 kunt u uw grondbeschikking afhalen voor uw eigen graf. Zo. Want sa mevrouw Joyce Watamaleo bedoel eigenlijk dat no de in Albina bijna noas maar dat je mag dede in Albina voorlopig. Nee, kom melden even bij de van plan voor nee voorlopig niet. Er is geen plaats. Nee, serieus, me melden je dus. If iemand dede, no dede voorlopig. Wacht die telepressie kan dede. Nee, me moest melden je toch zo. Dus wees iemand doen aan deadlift. Want laatst me lees was aan op Facebook, ik ben geschrokken. Want toen mij bar, ja, we go do deadlift. Me tak we lift, dede go pay, dede na vervoer zo. Maar in geval, ik ben van plan, voor giet dede wa lift go Albina. Tegen dede me kasam tak am wacht, want voorlopig presino de begraafplaats te Albina is vol. Dus los dat de levende mensen een stukje grond zoeken en een bereidsverklaring en een grondpapieren in ontvangst nemen, zal er ook een Jorka-plei moeten worden gehouden om ervoor te zorgen dat ook de doden een plaats hebben, zo met of zonder beschikking. Tapadek. En dat zijn bespang werkelijk naar scoren. Want laatst me kon je even in een boy of het Bagdad pe me met nanga meneer Hemai Oru adreskunde leerkracht. Dat mister me kan gebeuren in het werkelijk. Oh me san e gebeurt in een kondre. En meneer Ronald Hoogaard MR 414. Ik heb het over die volksvertegenwoordiger met die 414 stemmen. Wel amang je wel levendige geschiedenisles. Pe bijna maar bij te kip die zo aardrijkskunde mee in een tori talk show. Maar dat gelukkig Justin Bieber, Melvin Boven, vicevoorzitter voor DNA bij Abiftak stop, rem, handrem, Nobowi, Gomorofara. Meneer Ronald Hoogaard, ik weet dat u Bosland akte had en gewend was les te geven aan mensen, maar u staat hier niet voor de klas, dus u hoeft ons geen enkele geschiedenisles te geven over die witte mensen en wat die witte mensen hebben gedaan en die kolonisatoren en die vibratoren en al die soort torenvie. We laat al die toren even erbuiten, want u heeft de kans gehad, maar u staat al langer dan 10 minuten gewoon voor de dal van Niemen. En hij was bezig met stereopenisme. Zo, op zo'n moeilijk woord nou. Stereopenisme. Zoek stereo op, ruimte, penis, ja. En nisme, oké, zo. Dus hij was gewoon bezig in de ruimte. Als je me begrijpt wat ik bedoel, toch zo. Dus dat Justin Bieber, een vicevoorzitter bij Abif meneer MR414, Ronald Hoogaard duidelijk dat in de 10 minuten zijn aan een taxibedrijf naar voor de dal van Niemen. Het leek wel een CD met sok. Sokka muziek. Je
sabi toch, soca muziek, soca dus die muziek met soca erin. Zo, we gaan samen bedoel toch, heer soca swing die niet zo. Dus dat man benadrukt. 362 jaar slavernij, met dat eigenlijk Sernanko die na situatie is nou in Sawelei. Geschiedenis in Biggie Ossoff Conrad. Dek. En je hebt er een aantal gehad. Is een heel grote familie. Volgens mij moet ik die mensen van burgerlijke stand vragen welke buurt deze mensen eigenlijk wonen. Want volgens mij hebben we oma hele wish Kowakil. Je had Maxi Linder Kowakil. Zo is het van de familienaam, hè, Kowakil. Dan heb je daarna een Joanne Kowakil. Je kent ook Gabby Kowakil. Maar ze hebben een nichtje dat nu ook bekend geworden is op social media. Ja, aan de hockeystraat. Nee, is hockey nee, play aan een bal. Maar zo gebeurt eigenlijk, jongen. Na hockey in eigenlijk agetura sa hockey play. Zo. Ze heet Kakalasha Kowakil. Zo, je brivatori. We tap a social media. Dat filmpje is circulair. Want dat plotseling mitang. En ik kreeg een telefoontje voor een dekkelis. Dekkelo, vaka. Moest was aan die mitang zij overmaking doen. Nee, no. Want filmpje is circulair. Mitang logo na mine promote a porno sa inafse. No, in de brief wat familie Kowakil. Mitang zo actief. Ze samen is. Ja, ze eet laat. Ze eet laat. Maar zijn aan voedselprobleem. No, ze eet goed laat. Goed laat. Dus, ze eet laat en goed. Maar hoe? Als je moet in een Libië zoeken. Je moet niet laat eten. Je moet op tijd eten. Want if je niet lati. Je kiest last van maag. Je moet een vast eetpatroon hebben. Maar dat no. Na mi kleines met dat samsa kleines. Arki zei gebeurt no dekelo. En niet lati boom. Met dat ze eet goed laat. Niet dan borakanga de ouders die meer aan toe. Van wat jong meisjes zei gewoon middel school. Eet laat. Hoe eet je laat zo? Maar die misref kost na Eastern a filmpje dan misari. Met dat deze familie is een grote familie geworden in Suriname. Familie Kowakil. Wel luister jonge dames, als je nog niet tot deze familie behoort, je hoeft je niet te laten erkennen en je naam te veranderen. Zij de mek man in film. Waarom laat je je filmen, man? Als een man aan je zegt, hij wil het onthouden voor later, dat wil zeggen dat zijn hersenen niet werken. If een man maar onthoudt, dan wat doe je met die man? Sorry, jongens. Maar zaak die onderzoek nodig naar opa doelie. Fuka Sabrina precies. If amang die haal de praktijken is uit naar Kakalasha Kowakil eigenlijk moest worden vervolgd. En de zaak is nog in onderzoek. Maar het is een heel grote familie in Suriname. Familie Kowakil. Je leest haar tekening en Volvo. Ze eten laat. Tapadek. En dagerselijk alles makondena Wakanda hype. Watangalek wan Prado srefi ano Black Panther tron Black Prado. Klewan pal jongen. Maar ze zei sana a Black Panther Wakanda hype de gaande momenteel zo. Maar terwijl je de in een hype voor Black Panther. Of kan de terwijl je de in een hype voor een dag van de beschieting. Dat ook toe a benzineprijs. Krelek wan Black Panther gualok toe met tegi al sluipend lek bagira. A koers na koers. A benzineprijs. Ik kreeg gualok toe lek Spider-Man of wan Black Panther om het zo te zeggen. Want meneer Marinus B. bestel een vraag formeel in Biggie Ossoff Conrad. Hij is wel een nieuwsgierige man. Amatak, kunt u ons even uitleggen? Want hij begrijpt het ook niet meer. Amatak, internationaal. Dat is de benzineprijs aan het dalen. Dus a paisandu voor ammonica. Voor bijna staat a olie van internationaal. Is Sakasulu. Maar alleen in Suriname. Dat gerlijk tanga a benzineprijs ook toe. Goluku a Black Panther film. Want de mij schweef na een heel prijs dat gwalok toe like Black Panther. Wakanda zij gebeurt eigenlijk in Akondre. Dus in Biggie Ossoff Conrad. Dan meneer Marinus B. Aksitaki. Maar zij heeft zij eigenlijk naar een benzineprijs. Is het ook Black Panther geworden? Tapadek. En Freda Bakana was aan voor 5:10. Dan toe criminele Bradiskopu pleeg een overval. Tap 2 leveranciers aan de Quarantijnstraat. Ze hebben toch richting Jaggernaut Lachmonstraat dappen. Even Sabrina Pewe bedoel. Dus hij heeft geberekend taki. Wat onbekend bedrag is daar buitgemaakt. En hij heeft geberekend taki de haikisi mooi boy. Politie is nu bezig met het onderzoek voor Sapsuma naar de criminele Bradiskopu disi. Wat hij nou in wat
Augustat, wetang. Waar hem gebreken. Een 45-jarige man is ook gisteren beroofd. Dus hem gebreken dat hij agerleki. Den crimineel bradi skopu en mek overuren. Want baka die wan crimineel haar wan nefile crocodile dondi. Dan maakte hij deze man 100 SR. 100 SRD afhandig, joh. Dus volgens mij heeft een vereniging voor rovers jera tordisi na gelijk probleem in I Love SMA Suriname, want mij denk een vereniging van rovers schrijft, of vind ik niet. Een lidmaatschap voor de criminelen moest worden ingetrokken. Maar baka die de man beroof afvoetganger disi voor 100 SRD, dan mag go langa naar een beste kameraad voor de aangifte gelijk, want ano inwa Augustat weet dan toch zo. Je leest haar tekening en volvo. In Baghdad. En temtak in Baghdad dat je usa e volg op de ecologie. Sabrina, dat me bedoel in Quetta. Dan is een koppel gisterochtend in hun woning overvallen door 3 gemaskerde en gewapende mannen. Ze hebben dan een vuistvuurwapen. Zij pleegden daar een misdaad. Natuurlijk nou een misdaad. Zij go die was maar zo. Ja, no installeur. Ja, no Floyd tak je go installeren. Oh, je go uitstalleer. Zo, we arkino. De 58-jarige man lag op het bankstel van het huis te slapen. Dus kan hij eventjes in een vrouw naar man delen het bed. En hij schrok zich wakker. En hij schrok zich plotseling wakker. Doe wat toe crimineel op een schuifraam. En plotseling aan met nap oog in oog. Dan gaan we toe massa aan man op afspraak voor Dorothy in een casa El Sol. Je gebreken zijn we taxibedrijf taxo. De vriendin lag in de slaapkamer. En ook zij werd onder schot gehouden. Gelukkig den een shooting. Zo, en wie berekent zijn we taxibedrijf. De rovers haalden het hele huis overhoop. Lek nou een roverscontrole de man behori. En de man gwanga toe telefoon. En 300 SRD, jongens. Zo. Waar de zaak is in onderzoek bij de politie van Baghdad. Wat daarmee bedoel. Decologisch bekeken. Wel, Uko Jeremia, tak in a West-Afrikaanse Republiek Ivoorkust, dat een vrouw nanga iets te veel in a baktrak en veroorzaakt chaos in a verkeerdappe. Maar kijk, hier zijn we het gewend. Hier worden zulke vrouwen minister. Natuurlijk, je moet hier een grote achterban hebben in het hele land. Maar ten aanzien van a situatie in de relatie, dat eigenlijk werkelijk volgens mij, Asansami bij adviseerde koppels, dat ze gaan moeten verhuizen naar de districten. Want ook in China Eastern, dat die de huwelijken in de districten meer kans op slagen hebben. Want op 21 februari, dan herdacht het echtpaar Amat Dakun Kastibi het feit dat ze 50 jaar in het echt verbonden zijn met elkaar. Dus 50 jaar terug, dat heeft Julius Puniman, Puniman Amat Dakun, die geboren is op 15 november 1933 in het district Kommerwijnen. Je hebt jou wordt gegeven aan Saria Kasbiti, die geboren is op 15 augustus 1939 in het district Saramaka. Wel, het echtpaar had geen gearrangeerd huwelijk. Dus aan het tak atrobes zit van tevoren dat moeder naar vader kon nou en tak luister nou, die jongen van jou en het meisje van mij, nee. Op 21 februari 1968, dat bekroonde deze 2 tortelduifjes met middels het huwelijk hun liefde met elkaar. Dus na echte lobby, aan play lobby, aan poppy love, jouw hand, jouw ding, jouw oog, jouw wang. Heer die verliefd, nee. Dit is na ernstig lobby, weer taxibedrijf. Zo, we arkiesie. Luister, hoor, begrijp en verstand. Het echtpaar heeft zelfs geen kinderen, maar heeft wel pleegkinderen. Meneer Amat Dakun was werkzaam in Mungo Bauxitefabriek en vervolgens bakarat awang Guaparanam Goroko en hem geberekend taki. Ook toe aan Marokko, nou een bedrijf, ze en mek den kiesie. Ze kan de alles maar abif do in een day. Maar in afgolukken heeft die mooi, ik heb het over doodskisten. En dan maar bij de bouwvakker van beroep is je hard aan maas horoko in alibi. Oh, fuka apwan boemboe relatie. Maar zie, als aan blijken bakken, dat huwelijken in de districten volgens mij langer lieven. Minder social media daar. Je leest haar tekening en volvo. Weet je zie. Ben de decoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw EG-programma. Tapadek.